Hij zet je mondkap op. Vanavond in Overtreders is een man in Amsterdam even helemaal de weg kwijt. Laat me, ik ga voor psycholoog. Ik ga mijn advocaat even bellen. Word rustig. Laat me, gooi ik mezelf hierin. Nee, dat ga je niet doen. Vergt deze reiziger in Rotterdam wat extra geduld? Als je je tegen de haast blijft gedragen, dan hebben we wel een probleem. Ja? Ik snap best dat je emotioneel bent. Dat er meer speelt dan wij kunnen zien. Maar dit is niet de oplossing. En in Leiden volop discussie over een verkeerssituatie. Heeft u niks beters te doen in uw leven? Wij vonden het een gevaarlijke situatie. Ach, houd toch op, gevaarlijke situatie. Welkom bij Overtreders, het programma waarin personen die zich niet aan de wet houden of voor overlast zorgen een halt wordt toegeroepen. Krijgen ze een waarschuwing, een boete? Sanctie is €100, 9 administratie, 109. Ja, het is een hoop geld. Of moeten ze zelfs mee naar het politiebureau? Welke afwegingen maken de wetshandhavers? En hoe reageren de overtreders wanneer ze worden aangesproken op hun gedrag? Ik ga er wel een bekeuring voor krijgen. Dat ben je niet. Ja. We beginnen in Amsterdam. Handhavers Milan en Dylan surveilleren door de stad als ze een man alcohol zien drinken. De man reageert nogal aangebrand en loopt weg. Hij begint ook te schreeuwen. Ik blijf mij luisteren. Hij trekt wat uit zijn zak, hoor. Oh. Hey, zet je mondkap op. Ja. Ik ben zelfmoorden, ja. Ik ben zelfmoorden. 1271, kom eens uit. We staan op de Ferdinand Bolstraat. Daar zien we een man aankomen lopen uit een gebied waar alcohol verboden is. Daar willen we de man op aanspreken. Op dat moment dat hij ons aankijkt, gaat hij eigenlijk draait hij zich om en gaat hij gelijk rennen. Dan begint hij te schreeuwen. Hierbij gaan we achter de man aan en probeer ik de man stil te houden. Op het moment dat ik hem stil, of eigenlijk als een jas trek om hem stil te houden, hoest hij in mijn richting, zegt hij dat hij corona heeft. Vooral met deze tijd is dat natuurlijk heel gevaarlijk en je weet ook niet of hij het wel of niet heeft. Schreeuwen ben ik ook een beetje klaar mee. Hé, staan blijven nou! Hé! Hey. Staan blijven nou, je gaat niet hoesten. Ik gewoon naar huis, ja! Je gaat niet lopen hoesten. Mijn ouders zijn al verneukt op corona. Laat me, ik heb al niet een beetje gepakt. Je gaat niet lopen hoesten. Ik heb hem weggegooid daar. Laat me alsjeblieft niet terug. Je gaat niet. Er zijn genoeg mensen die daar gekke dingen doen. Daar. Mensen vermoorden, dealers overal. Ja. Ik wil alleen maar naar huis gaan. Maar je gaat niet. Mijn ouders zijn al verleden, ja. Twee, door corona, ja. Mag ik alsjeblieft? Nee, maar je gaat maar niet. Ik zeg gewoon een klein beetje aan dealers. Ik heb helemaal weggegooid. Laat me met rust. Nee, maar je gaat niet in zijn gezicht hoesten. Laat me met rust, ja. Nee. Ja, ik wil gewoon naar huis. Ik wil eigenlijk. Ja, maar je kan me afvallen. Waarom val je op mij aan? Ik val je niet aan. Je laat dat ding zelf vallen. Me aan, ja? De man ratelt maar door. Milan en Dylan proberen hem weer enigszins bij zinnen te krijgen. Meneer, ik wil eventjes een identiteitsbewijs van u. Doe de fucking camera even weg. Ik kan niet tegen de camera, man. Word eens rustig. Laat me, ik ga psycholoog. Ik ga mijn advocaat even bellen. Word rustig. Laat me, anders gooi ik mezelf hierin. Nee, dat ga je niet doen. Zelf, ik ben psycholoog. Dat ga je niet doen. Ik gebruik medicijnen. Ja, laat me met rust. Waarom val je me aan? Ga je even normaal. Nou, maar waarom val je me aan dan? Wat is de reden dan? Je gaat niet in mijn gezicht botsen. Ligt mij uit. Luister, je gaat even. Ik praat. We gaan daar staan. We gaan daar staan. Goed, waarom de reden dat jullie me van aan? Dat heb ik je net ik heb toevallig voor de een beetje opengebouwd. Ja. Heb ik gestopt? Ja, daar willen we je op. Oké, ik wist het niet. Toevallig kwamen jullie, maar er zijn fucking mensen daar. Ik zag fucking mensen daar, die lopen met alles in nou. Weet je, zelfs mensen daar me aangevallen daar. Ja. Ik laat het gewoon gaan. Ik zie eigenlijk vanaf het begin al dat meneer in een beetje verwarde toestand is. Willen we de man eigenlijk aanspreken en vragen op zijn identiteitsbewijs vanwege de alcohol. Meneer is vanaf het begin ook niet meewerkend, begint te schreeuwen, gaat gek doen, dat soort taferelen. Maar u maakt het zelf moeilijk, ja, hè? Ja, jullie maken het moeilijk, man. Ja, u doet jullie dat zelf. Jullie maken mij moeilijk. Ik ben psychisch niet goed, man. Jullie komen alleen maar van kleine dingetjes, volgen me aan. Nou, maar wij willen ik ben geen terrorist, man. Luister eens ik even ik drink gewoon toevallig een biertje, toen heb ik weggevallen. Maar kunt u ook even luisteren? Sorry. Ja. Kunt u ook even luisteren naar mij? Waarom... Luister, ik spreek u alleen aan, hè? Oké, ik spreek jou ook aan. U maakt het zelf zo moeilijk. Nee, jullie maken het moeilijk. Nee, want ik spreek u alleen aan en u rent weg. Oké. U moet niet wegrennen. Maar ja, als je wil, dankjewel. En dan spreekt mijn collega u aan en hoest u in zijn gezicht. Nee, maar jullie komen... Ja, maar sorry, ik ben zo... Die gozer, hij zegt ik wil dood, ik ben psychisch gestoord. Hij loopt alleen maar dat hij dood wil. Misschien wat voor de psycholans of zo. Maar hij... Vincent of Deel pakt hem daar vast, maar hij moet nu even blijven staan. Hij doet gewoon 5, 6 keer vol hoesten en zegt ik heb corona. Sorry.
Blijf maar even op afstand staan, want ik vertrouw je voor geen meter. Voor het verstoren van de openbare orde gaat u een bekeuring krijgen. Ja, u mag even op afstand blijven staan. Ja, wat is dat? Ja? Dan? Voor het verstoren van de openbare orde gaat u een bekeuring krijgen. Ja, voor het schreeuwen en het hoesten in mijn richting. Oké, meneer, u bent niet tot antwoorden verplicht en u mag een advocaat raadplegen op eigen kosten. Wilt u dat? Wat krijg ik een boete dan? Wilt u een advocaat raadplegen op eigen kosten? Ja, natuurlijk. Ik ga niet betalen. Ik ga dat. Neem me gewoon een vervangenis. Ik ga helemaal niet betalen, man. Waarom moet ik een boete betalen? Waarom? Wilt u een advocaat raadplegen op eigen kosten op dit moment? Ja of nee? Is er hier? Oké, maar een klein beetje. U bent niet tot antwoorden verplicht, maar wilt u nog een verklaring afleggen? Ja, doe maar wat je wil. Doe maar, schrijf gewoon wat je wil. Is goed, geen verklaring. De man heeft een procesverbaal gekregen voor het verstoren van de openbare orde. Deze boetebedrag wordt bepaald door de officier. En voor het niet op eerste vordering tonen van zijn identiteitsbewijs. Kijk, is goed. Is deze weer van u? Ja. Ja? Ik ga niks betalen. Oké. Ga dan maar lopen. De man mag zijn weg vervolgen. Hopelijk weet hij weer wat te kalmeren. In Vlaardingen controleren RET-handhavers Paul en Jill in de metro. Ze spreken een dame aan zonder geldig vervoersbewijs. Cameratoezicht zag haar in de fout gaan. 154 ook, hè? Ja, mevrouw aangetroffen in de metro. Alleen artikel 70, hè? Ja, ze is twee gelopen achter een meneer aan, over. Ja, had ik dat er even mee te delen. Mevrouw, ik krijg van medewerker cameratoezicht te horen dat u achter iemand aan mag lopen door de poortjes, zonder in te checken. Dat betekent wel dat u, als u geen vervoersbewijs kunt overhandigen, dat u daar een bekeuring voor gaat krijgen. Mevrouw, Engels, Nederlands? Engels. Ja, dat spreek ik niet. Do you have an ID card? Passport? Driver's license? Where is your passport? House. Where is house? Vlaardingen West. Sorry? Vlaardingen West. Vlaardingen Oost. Is there someone who can bring your passport to Vlaardingen Oost metro station? Hallo? Can I see your card? Mevrouw communiceert minimaal en overhandigt alleen een bankpas. Can you pay the fine directly? Huh? Can you pay the fine directly? The fine is 40 euro. If you pay it right now. Gaan we de uitopvleiding Oost. Ja, is goed. You need to step out Vlaardingen Oost? Nee. Waar dan? West. West? Oké. Okay. Can you call somebody to bring your passport? No. Why? Last time you already got a warning for not carrying your ID card. The warning they gave you 2 months ago. Hey, doe eens een beetje normaal. Dat doe je toch thuis ook niet? Besloten wordt de zaak af te handelen op het station waar mevrouw er ook uit moet. Oké. My colleague is going to search you. Yes. I need you to take off your bag. I don't understand. Ja, je begrijpt het wel. We gaan even in je zakken kijken, dus doe je tas even af. Waarom? Nou, omdat we naar je identiteitsbewijs gaan zoeken. Nee. Jawel. Dus even je tas af, dan gaat mijn collega erin kijken. Kijk maar. Heb je scherpe dingen bij je? Messen, pistolen, iets? Niks? Hey, nou dat is even los. Wat is dat? Ja, rustig. Oké. Nee, laat los. Laat los. Laat even los. Ja, kan je even iemand bellen om paspoort te brengen, of niet? Wat? Ja. Ja, maybe. En waarom? Nou, omdat we je paspoort nodig hebben. Baby. Even in je zakken. You get this back when we're done. Wat is dit? Wat is dit? Niks. Mag ik even kijken? Kijken. Glas. Oké. Niks. Alles wordt doorzocht. Maar de vrouw heeft inderdaad geen ID-bewijs bij zich. Luister eens, ik begrijp dat je gewoon Nederlands praat. Toch? Betekent dat je niet tot antwoorden verplicht bent. Dat je nog een advocaat mag bellen. Als je een verklaring aflegt, kan die Nederlands wettig bewijsmiddel. Je mag op die verklaring terugkomen. Wil je nog een verklaring geven waarom je geen kaartje hebt? Ik moet aan de stem. Oh, nu sta je opeens geen Nederlands. Nou, gaan we het in het Engels proberen? Nee. Oh, dus niet. Oké, geen verklaring. Je moet mij terug.
Je mag niet roken op perron. Maak hem eens uit. Je mag niet roken hier. Maar de aanwijzing om nu die sigaret uit te maken, doe je dat niet, ga je dat ook nog een keer krijgen. Maak hem uit, rook zo meteen buiten hem op. Wees verstandig. Ja? Het heeft helemaal geen zin. Maar als je je tegendraads blijft gedragen, dan hebben we wel een probleem. Ja? Ik snap best dat je emotioneel bent. Dat er meer speelt dan wij kunnen zien. Maar dit is niet de oplossing. Er wordt gebeld met een zus van de dame. Hopelijk biedt die uitkomst. Ik kom goed met je. Yeah, you have two options. Or. Yeah, or. Or you can pay the fine directly, then it's 40 euro. Or you need to bring her passport. But I think it's better to pay the fine directly. De zus maakt direct 40 euro over op de rekening van de dame, zodat ze de boete meteen kan betalen en een ID-bewijs niet nodig is. Als het bedrag voldaan is, mag ze weer gaan. Door naar Amsterdam, waar een team van Rijkswaterstaat op het punt staat om uit te varen. We gaan zo direct varen met patrouillevaartuig RWS-70. We gaan ons vandaag focussen op het afgesloten ei achter Centraal Station. In de volksmond ook wel het binnenei genoemd. Daar hebben we veel recreatievaart die samenkomt met de beroepsvaart. Dat zorgt voor gevaarlijke situaties. Het is prachtig weer, het is rond de 23 graden. Dus we verwachten een hoop mensen op het water. De trossen zijn amper los of er moet al iemand aangesproken worden. We zagen net een speedboot komen aanvaren die te hard voer. Hij voer richting sluis. Dus dat is voor ons even een aanleiding om een controle te doen. Kunt u even aanmeren? Yes, I have it. So we see you coming this way. Yeah. With a lot of speed. De bestuurder kwam net even te hard aanvaren. Maximum snelheid is 8 km/u. Het was net even te veel. En dat is voor ons wel een aanleiding om even controle te doen. De schipper heeft een dodemanskoord en zwemvesten aan boord, maar geen vaarbewijs dat hij kan tonen. What time you at the car? Friday to Horn and then Saturday to our car. So what we do is give you the possibility to send it Saturday to this phone number. Yeah. If you not send it, then I give a penalty for not having a license. No. Sailing the boat, ja? Ik geef ze de mogelijkheid om het vaarbewijs en registratiebewijs toe te mailen naar mij. Als dat in orde is, dan gaat het proces verbaal niet door. Oké, okay. Thank you. Bye. We gaan even een recreant aanspreken. Die voer achter de gele tonnen. En we hebben daar een ondiepte. Ja, we zagen jullie achter de gele tonnen varen. Ja. Zijn jullie ervan bewust dat er allemaal obstakels onder water liggen? Nee, absoluut. Ja. Er staat ook een bord bij, obstakel. Dus nu, ja, mogelijk ligt er een soort strekdam onder water. Ik heb het inderdaad wel gezien. Ik dacht dat het met name voor grotere schepen bedoeld was. Omdat hier natuurlijk voor grote schepen varen. Maar als het wordt grondschoten, dan... Ja. Nee, we hebben echt meerdere keren dat de schepen zijn vastgelopen. Er zijn veel recreanten die niet op de hoogte zijn van het binnenvaartpolitiereglement, wat hier van kracht is. Dus ja, we zien vooral daar dat er veel recreanten de ondiepte op varen en vastlopen. En als ze pech hebben, dan moeten we ze eraf trekken. Hey, bedankt hè. Ja. Oh, kijk uit hè, slot steekt nog uit. Deze schipper moet duidelijk nog wat vaaruren gaan maken, want vlekkeloos gaat het allemaal niet. Datzelfde geldt voor de volgende schipper. Deze dame moet keurig rechts aanhouden, maar doet dat allerminst. Het scheepje wat je hier ziet varen met het Amsterdamse vlagje, die vaart helemaal in het midden van de vaarweg. Ze heeft net vastgezeten op de rotsen, zegt ze. Oh. Dus vandaar dat ze nu zo in het midden vaart, want ze vindt het eng aan de kant. Ze zijn heel beroemd, hè, die kliffen van Amsterdam. Ik heb aangegeven dat wel een stuurboord wel moet houden, maar je ziet het gaat van bakboord naar stuurboord naar bakboord. Ze varen hem even achteraan. Lijkt me handig als ze heel snel van het water af te zien. Ze vindt het zelf ook doodeng, dus. Ja, dan is dat punt waar we net die mensen gewaarschuwd hebben. Daar zijn het. Kijk, goed. Ziet hij daarvoor, die kan ook veel meer naar stuurboord voor die pont. Ja, die pont gaat zo even tuteren, denk ik. Ik zou er toch even wat meer naar stuurboord wijzen moeten worden opgelopen. Nou, zij moeten veel meer naar stuurboord varen. En je ziet voor de veerpont, daar zit er ook eentje helemaal in de midden. Ga er maar even naast. Ga ik even vragen waar ze nou precies heen willen. Ja, 12 kant. Ik kan het niet zien. Gaan jullie zo de kracht op?
Beter, hè? Ja, lijkt me heel verstandig. Nee, het bootje gaat zo meteen de grachten op. Wij begeleiden hem heel even die kant op. Omdat ze duidelijk niet zo ervaren zijn op het water. En dat ze het allemaal heel erg spannend vinden hier op het binnenei. Maar als ze helemaal op de grachten zitten, dan is het lekker rustig. En dan kunnen ze weer lekker van het zonnetje genieten. Het gezelschap heeft nog een klein stukje te gaan en zal dan in rustiger vaarwater belanden. In Amsterdam houden handhavers Dylan en Milan deze auto staan. Hij rijdt in een straat waar hij helemaal niet mag komen. Goedenavond. De reden dat we u even aan de kant zetten is omdat u door de gesloten... Ja, je zag het heel laat, hè? Ja. Heb u uw rijbewijs bij u? 25. Ik loop even naar mijn vriendin toe. Zo is mijn fout. Ik wil mijn vriendin op met krukken. Oh, oké. Okay. Doe even je deur dicht, ja? Ik zeg je eerlijk, ik rijd voor het eerst in Amsterdam, man. Dus ik ben Zaandam, maar ik heb 2 maanden mijn rijbewijs. Luister, ik hou het vandaag bij een waarschuwing. Ja, je hebt het nog niet eerder gedaan. Maar let er eventjes op. Hij staat wel geregistreerd. Mocht u het nog een keertje doen, is de kans groot dat u hem procesverbaal krijgt. Oké? Okay? Ja, tuurlijk. Ik let er gewoon op volgende keer. Super. Lijkt me een goed idee. Ik mag hier zeker niet wachten nu. Op je maat? Hij heeft mijn telefoon meegenomen. Ik weg, hij vindt hem waarschijnlijk ook niet meer. Oké, okay, als je hem eventjes een beetje op de stoep zet, mag je van mij even wachten. Op het moment dat je maat er is. Ja, rijd dan even rechtdoor, een keer bij de rotonde, oké? Okay? Dat moet je dan wel even voor me doen, want hier mag je niet naar rechts. Oh, je mag ook links, trouwens, als je wil. Ga maar rechtdoor en dan komt het goed. Is goed, man. Oh, zijn er dat? Top. Kijk, krijg je die van mij terug? Thanks. Wat een gehandicapte. Ik zie het. Kijk eens. De geblesseerde vriendin wordt in de auto getild en daarna mag dit gezelschap zonder problemen hun weg weer vervolgen. Milan en Dylan gaan ook verder. Hun dienst zit er bijna op als ze een man zien liggen bij metrostation Over Amstel. Het duo besluit maar eens te gaan kijken hoe het met hem gaat. Hallo. Dag meneer. Hallo. Gaat het goed? Ja, gaat helemaal goed. Wat bent u aan het doen? Een beetje veel gedronken. Ja, een beetje te veel. Ja, waar woont u? Heb je een ID bij u? Super. Ah, oké. Okay. Mag ik eventjes kijken naar uw identiteits... Ja, ik mag echt alles kijken. Geef maar. Kijken we samen. Ik geef je niks. Nou, wel even een identiteitsbewijs. Ik heb niemand. Maar geef maar even uw identiteitsbewijs. Oh, dat kan je hebben. Dat lijkt me wel handig. Ja, wij kwamen aanrijden en waren we onderweg naar binnen voor eindendienst. En collega's treffen een oudere meneer aan. Bent u gevallen, meneer? Ik dacht het wel, anders zou ik niet hier liggen. Ik dacht, misschien wilt u eventjes gaan zitten. Ja, bij de handen lopen hier, Jezus. Lekker blijven liggen, zou ik zeggen. Ik ben echt niet bij de hand. Nou, kom, pak even de ID. Daar zit daar. Anders doe ik het. Maar het is niet zo handig om hier te liggen, hè? Straks bent u uw spulletjes kwijt of pakt het iemand het af van u. Is niet handig, hè? Nee, dat is niet handig. Nee, toch? Ben ik liever in jullie handen. Wat zegt u? Ben ik liever in jullie handen. Ja, toch? Ja, ben ik niet. Ik ben niet. Zullen we u even helpen opstaan? Dat zei je heel goed af. Heel. Ja, maar ik ga het mijn best doen. Daarvoor. Zal ik u even helpen? Nee, ik ga het eerst zelf. Oké, okay, gaat u het zelf maar proberen. Ja, dat is mooi, hè? Lijkt me beter, toch? Dan hou ik me trots. Ja, houdt u uw trots? Pak uw kaartjes, niet vergeten. Ja, ik vergeet niks, hoor. Goed zo. Ik heb een goed geheugen. Mooi. Ligt er nog eentje? Misschien een betere asiel. Moeten we u helpen of gaat het lukken? Nee, echt niet. Oké. Okay. Wieboud. U wou op de tram stappen? Ja. Metro? Ja? Ja, dat was mijn idee. En toen dacht u, ik ga er even bij liggen of viel u? Nou, ik viel gewoon. U viel gewoon. Je hebt geen pijn ergens? Nee, ik ben gewoon dronken, man. Ja, dat zie ik zeker, ja. Kom, sta even op, meneer. Nou, kom op dan.
1, 2. Oké, zet me in de metro. Hatsenflats. En ik ga naar huis. Moeten we even u naar boven brengen? Nee, nee, ik moet eerst even mijn schoenen goed Kijk, aan. Trek uw voet eruit, draai ik hem. Kijk, recht erin. Kijk, u bent handig. Ik ben heel handig. Nou, steek uw voet erin. Ik snap het. Ik ben geen schoenen. Pas je goed in uw zak. Ja. Even aanduwen, even aanduwen. Alles goed. Alles is goed. Heeft u een OV-kaartje of iets bij u, dat de poort even open kan? Jawel, die zit hier. Zit die erin? Je kunt niet zelf staan, meneer. Dat kan ik u wel verzekeren. Godzidori. Goeienacht. Ik heb echt mijn best gedaan. Ja, dat merk ik. Je hebt een leuke avond gehad, of niet? Echt wel. Doe uw slipper even aan, meneer. Doe uw slipper even aan. Nou, zelfs dat is moeilijk. Ik weet echt niet hoe ik boven moet komen. We zullen u helpen naar boven. Nee, nee, ik ga naar de Wibo-straat. Maar luister eens even. Als ik eenmaal in die metro zit, ja, maar meneer, heb je geen probleem. U moet wel oppassen dat u niet valt of op de tramrails valt. Hè? Dan hebben we een probleem. Ja, vindt u niet? Als een tram over me heen. Maar dat wil ik niet. Dat wil ik niet. Niet meer compleet. Dus als mijn collega... Nee, ga kom, niet we gaan er doorheen. Kom. Kijk, bovenop mijn kaart met het OV. Nou, ik zal er even strak tegenaan zetten. Ik zal er even doorheen, hoor. Jullie weten vast waar ik heen. Nou, ja. Waar heb je gedronken dan? Welk café? Nou. Ik ben begonnen in Maastricht. In Maastricht? Daar heb ik mijn beste whisky genomen. Ja, je hebt wel aardig wat whiskytjes op hier dan. Ik begon vanochtend om 6 uur al. Half zes. Half zes. Ik sta op tijd op, hoor. Kom, we gaan omhoog, joh. Nou, dat denk jij. Nou, we lopen toch omhoog, of niet? Ja, je doet echt je best. Niet naar achter. Ik zou het nooit gered hebben. Nee, dat weet ik wel zeker. Dat weet ik echt zeker. Kom, nog één stukje. Meneer had genoeg borrels gehad, in ieder geval. Zoveel dat hij in ieder geval niet meer kon blijven staan zelf. Meneer. Wat even wat drinken? Het is water volgens mij, hoor. Echt waar? Ik heb een grote neus. Heb je geroken? Ja, ik heb een grote neus. Ja, dit is wel... Dan neem even een snoekie. Doe maar dat. Nee. Ja. Hey, je moet wel een snoekie nemen. Hoppa, lekker man. Wat ze flats. Kijk eens. Gaat erin alsof u whisky drinkt. Lekker, hè? Dorst hier. Deze meneer kon niet meer op zijn benen staan. En daarom hebben we een klein stukje hulp van Rint en hebben we meneer in de metro neergezet. En die is nu onderweg naar huis. Terug naar het binnenei achter Amsterdam Centraal Station, waar Rijkswaterstaat vandaag actief is. Het is een zeer drukke vaargeul met beroeps- en pleziervaart door elkaar heen. En ook nog ponten die over en weer gaan. Goed opletten en je extra goed aan de regels houden is hier heel belangrijk. Deze boot doet dat niet en vaart op een totaal verkeerde plek. Een recreant die vaart eigenlijk op het midden van de vaarweg. Een klein schip dient de stuurboordzijde van het vaarwater aan te houden. Dus de rechterzijde, ja, dat doet hij duidelijk niet. Dus daar gaan we hem even op aanspreken. Weet je misschien wat de reden is waarom wij even langs zij komen? Ja, nee, ik zat gewoon snel daar in de middenstad. Er kwamen 2 ponten aan. Dat grote schip kwam sneller aan dan ik had ingeschat. Ja. Dus toen voer ik in de vaargeul. Ja. In plaats dat ik hier rechts de boeien Ja, dat klopt inderdaad. Maar kijk, volgens mij is er niet zo heel veel haast. Nee. Nee. Kijk, in dat soort situaties, hè, zijn nou binnenvaartschepen komen. Altijd even wachten, hè? Nee, je hebt helemaal gelijk. Ja. Weet je wat het is? Kijk, we zitten hier in een bocht. Hè? U zag ook dat er een groot binnenvaartschip aan uw stuurboordzijde zat. Nee, je hebt helemaal gelijk. Ja. Ik heb het gewoon verkeerd ingeschat. Ja. Dat bracht mij bijna in de problemen. Ja. Dus Weet je, ik vind het al goed dat u de situatie begrijpt. Vond wel even een aanleiding om een controle te doen, hè? Dus ja. U bent een snelle motorboot. Had u nou een donemanskoort om? Nee. Ik moet eerlijk zeggen, die had ik niet. Ik wil graag even vaarbewijs zien. Ja. Registratiebewijs. Heeft u reddingsvest aan boord? Ja. Nou ja, in principe moet er voor elke opvarende eentje in handbereik zijn. Kom morgen hoor, ik heb er ook al meer. Ja. U bent een snelle motorboot, weet je. Dan zitten we gewoon met een aantal regels. Dat betekent staanstuur moet je reddingsvest dragen. Weet je, ook al vaart u niet hard. En je moet gewoon een donemanskoort dragen. Ja, ik kan van alles zeggen, maar
je hebt gelijk. Ik ga even wat gegevens noteren. Ja. Ja, deze bestuurder van de snelle motorboot heeft een aantal zaken niet op orde. Niet stuurboordzijde van de vaarweg aanhouden. Verkeerde plek op de vaarweg. Staand sturen zonder gebruik te maken van een reddingsvest, wat verplicht is. Daarnaast had de bestuurder ook geen Donemanskoord om, wat wel verplicht is. Nou ga ik in principe matsen, want ik ga niet voor alle overtredingen schrijven. Maar u krijgt wel een procesverbaal voor het niet dragen van de Donemanskoord. Ja. Nou ja, binnen een aantal weken ontvangt u een accept giro. Als u in bezwaar wil gaan, kan dat. Ja? Ja. Ik vond deze meneer vrij relaxed reageren. Ja, hij heeft dus voor een aantal overtredingen geen procesverbaal gekregen. Dus dat scheelt hem een hoop geld. En ik denk dat hij zich daar wel van bewust is. De schipper komt dus nog goed weg. De boete voor het niet dragen van de dodemanskoord is echter wel fors. €250. Met daarbij nog de €9 administratiekosten. Door naar Leiden, waar handhavers Johan en Melissa een auto staande willen gaan houden. Maar dat valt nog niet mee. Nou, ik ben benieuwd wanneer hij het gaat zien. Kijk je het aan voor de spiegel? Ik denk het niet. Kan je een flitsers erbij aan zitten, zo werken? Lichtsignaal erbij? Die heb je er aan? Heb ik stop aan en ik heb de flitsers aan en ik geef groot licht. Ja, hè? Hey. Moet ik even zeggen dat ze ons moet volgen? Ja, want dit is een onhandig punt hier. Goeiedag, u mag ons even volgen. Gaan we even een veiliger plekje zoeken. Zand? We willen even met u praten. Wat is de reden dat u? Hoe u net de vrachtwagen voorbij ging. Ja, die ging achteruit, dus ik ging er omheen. Als meneer ons even volgt. Volg ons maar, dan gaan we het daar even bespreken. Nou, als ik meneer zo aanhoor, dan is hij het er niet helemaal mee eens of zo. Wij kwamen vanuit de Oosterkerkstraat, het verlengde van de Ingenieur Driestraat. Rijden we achter een voertuig. En wij zien dat daar een vrachtwagen staat waar de witte achteruitrijlichten even aan stonden. Terwijl de vrachtwagen enkele meters rustig achteruit rijdt, besluit de bestuurder niet even te stoppen. Maar zonder goed zicht te hebben aan de verkeerde kant van een verkeersheuvel en een doorgetrokken streep, het 18 meter lange voertuig in te halen. Hij heeft helemaal niet gekeken. Hij ziet geen voetganger. Hij ziet de tegenligger pas op het laatste moment. Ik denk dat hij blij mag zijn dat de tegenlicht gewoon even inremt. Als hij op zijn navigatie zit te kijken, heb je daar gewoon een frontale botsing. Dag meneer. De reden dat ik u even een stopteken gaf, u hebt het laat in de gaten. Ik zou graag uw rijbewijs even willen zien. Of een ander identiteitsbewijs. We gaan nu even hebben over uw gedraging. Ja. Waar je rijdt achter u. Vervolgens staat er een vrachtwagen. Die staat daar het hoofd van de Albert Heijn op de Ingenieur Driestraat. Ja. En dan rijdt u, komt u aanrijden. Ja. Dan remt u in. Ja. En vervolgens gaat u in één keer links van het... Van het wangpijltje gaat u om de vluchtheuvel heen. Ja, klopt. En daar komt aan de andere kant tegenovergesteld. Ja. Op het moment dat u op de verkeerde rijbaan rijdt, komt er een voertuig. Ja, en u moet inremmen. En dat is best wel een gevaarlijke situatie. Dus het is eigenlijk de bedoeling dat u dus de vluchtheuvels en dan de dwangpijltjes die daar op dat paaltje zitten, niet negeert. Dat doet u wel. Want, heeft u gezien dat die vrachtwagen achteruit reed? Heeft u dat gezien? Ik ben even nog één gesprek. Hè. U mag zo meteen mag uw verhaal doen. Het gaat om verkeersinschatting. Wat je doet qua verkeersstroom. Nou, ik heb gezien wat u had makkelijk even kunnen stoppen. En die auto rijdt achteruit. Ja, maar dat was maar een paar meter. En de verschil tussen u... achteruit rijden. Dus dat klopt. Ik maak ruimte voor die auto en ik ga eromheen. Nee, maar dat is denk ik de verkeerde inschatting van u. Ja, daar kunnen we over discussiëren. Maar volgens mij heb ik het heel netjes gedaan. Want die auto kon ook langs en ik kon er langs. Het was gewoon de verkeersstroom. De verkeersstroom. Ja. U mag helemaal niet op de tegenovergestelde rijbaan komen. Er kwam een vrachtwagen die reed achteruit op mijn rijbaan. Ja, en hoe ver zat u van de vrachtwagen af? Nou, ik zag dat hij achteruit kwam. Mijn vraag is, hoe ver zat u van de vrachtwagen af? Nou, ik zag hem aankomen. Ik stel u nog een keer de vraag. Hoe ver zat u op het moment dat de vrachtwagen achteruit reed? Ik weet het niet exact, maar ik denk een meter of 5 tot 10. Ik denk dat het minimaal 20 meter was. Niks gebeurd, dus ik weet niet wat dan ga ik wilt. Het volgende met u afspreken. U krijgt in ieder geval onze bekeuring daarvoor. Nou, daar ga ik echt vet tegen in. Daar mag u tegen in bezwaar gaan. Ik vind echt dat u echt iets doet om iemand die keurig rijdt... Keurig.
te gaan pissen. Ik gaf gevaar. Nee, meneer, ik neem het u ook persoonlijk kwalijk. Ik weet niet, zit achterin zit nog een jonge dame. Als u daar een frontale aanrijding krijgt... Er is geen frontale aanrijding. Je auto had ruimte zat. Ik vind dit daar ben ik het niet mee eens. Ik neem dit persoonlijk, ik ga mij in dat OS-bericht gelijk, ga ik dat in ieder geval uitleggen. Ik ga je zelfs een artikel over schrijven. Absoluut. Dat is je goed recht. Ik vind dit echt niet schandalig. Schandalig zelfs. Wij zijn gewoon keurig aan het rijden. Nee, dat doet u niet. Dat ik er langs kon. Nou, u schat het niet goed in. Er kwam een Mercedes aan, die kon ik rustig even. Er was niks maar aan de hand. Wie geeft u het recht om links van een vluchthoven te gaan? Of die achteruit rijdt op mijn zijstrook. Meneer was het duidelijk niet mee eens. Hij vond het allemaal onzin dat hij aan de kant gezet werd. En had allerlei argumenten waarom hij vond en kon inschatten dat het allemaal wel veilig was. En dat hij het wel kon. Nou, als er een noodsituatie was geweest dat meneer echt niet anders had gekund, hadden wij dit voertuig helemaal niet aan de kant gezet. Wij vonden op basis van de situatie en het rijgedrag en de wijze waarop het ging, het veel gevaarlijker, deze actie van de meneer, als dat meneer het zelf liet voorkomen. Ik vind dit niet. Dit is pesten van een burger die gewoon keurig ergens omheen rijdt. Ik vind het onbeschoft naar de burger toe werken. Nee, dat is uw mening, die kan u hebben. Ja, dat is de enige mening. Maar ik ben nu gewoon iets aan het handhaven wat nergens op slaat. Het was een veilige situatie, er is niks gebeurd. Iedereen had de ruimte, de vrachtwagen had de ruimte, de Mercedes had de ruimte, u had de ruimte. En dan gaat u mij hier een beetje aanhouden. Ik denk dat u echt opnieuw naar school moet om die dingen in te schatten. Want ik word hier zeer persoonlijk van. Ik vind het echt schandaal. Ja? Werk, dit kan niet. Dit is echt schandaal. Ja, u heeft uw mening. Ik ga er voor maken, dan weet u wel. En u wordt er persoonlijk op aangesproken. Persoonlijk? U mag mij altijd aanspreken. Ik zei hier ook als ambtenaar van... Wettelijk. Ik vind het spontaan. Die begrijp ik even niet. Nou, ik wel. Maar ik begrijp wel, u begreep ook niet dat dit gewoon een veilige situatie was. U begrijpt van mij niet blijkbaar. Het gaat om behoorlijk bestuur en dat is niet goed. Echt, dit is onbehoorlijk dit. Dit is echt onbehoorlijk. Nou ja, weet je, we kunnen wel over doorgaan, u kunt in bezwaar gaan. We kunnen wel weten blijven discussiëren, maar dat werkt niet helemaal. Burgerpesten. Echt hier zelf een aantekening van maken. Schandaal. Gewoon de burger op een zondagmiddag te pesten. Die een verkeersinschatting maakt waarvan u zegt dat het een overtreding is. Ja, dat wordt wel vaak gezegd. Als je natuurlijk tegen een bekeuring aanloopt, dan is het toch gauw pestgedrag. Wij kunnen heel goed waarschuwen. Maar als het gevaarlijk wordt, dan moet je doorpakken en dan loop je tegen een bekeuring aan. Dat wordt dan door meneer als burgerpester gezien. En wij proberen juist het veilig te houden voor de burgers. Om dit soort verkeersverdagingen eruit te krijgen. Echt, dit kan echt. U heeft gezien dat er ruimte zat was. Wij hebben gezien dat het niet ruimte genoeg was. Dat de vrachtwagen achteruit kon rijden, omdat ik eromheen ging. En dan gaat u mij daar nu op boeten. Heeft u niks beters te doen in uw leven? Wij vonden het een gevaarlijke situatie. Ach, houd toch op, gevaarlijke situatie. Schijnloos toch uit. Jongen, als het land wordt bestuurd door mensen die zo moeten handhaven. We zijn echt ver weg. Dat is pas gevaarlijk. Dat mag u vinden. Wat u nu doet, dat is gevaarlijk. Vertrouwen in de handhaven, dat neemt u echt in één keer onderuit. Echt. Ongelooflijk. Die meneer die rijdt op mijn helft achteruit. Volgens mij moet je even kijken welke het is, de D577. Ja, u bent niet veilig. Ik doe dit zeker ook omdat ik de camera erbij zet, zodat u wat kunt zien dat u wat doet. Ongelooflijk. Ja, dat blijft uw perceptie, meneer. Dit heeft te maken met uw perceptie, meneer. U bent gewoon, zonder dat u het weet, de burger aan het pesten. Het kan niet zomaar om alles... Dat heeft niks. Ik vind het wel knap dat u weet dat wij dat doen. Want wij houden deze situatie nu staande. Maar u gaat er gelijk vanuit dat we dat met alles doen. Als u het hiermee doet... Waarom is dat raar? Er loopt een voetganger. Wij zien vanuit achter die voetganger. Wij zien nog een auto. Nou, als er nu bij, heb ik niet erg om... Wij hebben een voetganger gezien. Meneer, mevrouw. En een auto. En een auto. Het is geen goede situatie. U bent echt... Dit heet spijkers op laag water. Okay. Kent u het spreekwoord? Ik ken het spreekwoord, Jan. Nou, laat dat maar tot u doordringen. Pardon? Daar ben ik het niet mee eens. Wat de betekenis is van die spreekwoord. Ja, en dat kan. Dus dan bij deze discussie ook gesloten. Wij maken de bekeuring af. Ja. Nou, gefeliciteerd. Echt, ik ook. Op een mooie dag voor bezorgd.
U heeft recht op het feit dat u niets hoeft te verklaren, maar wilt u toch een verklaring geven waarvoor u de dwangpijl aan de linkerkant van de vluchtheuvel negeerde? Ja, zoals ik al gezegd heb, er reed een vrachtwagen. Er reed een vrachtwagen. Achteruit. Ja. Waardoor ik ruimte maak voor dat die achteruit reed. Want de vrachtwagen ziet niet alles. Dus heb ik gebruik gemaakt van een andere weghelm. Ja, dan gaan we dat noteren als zodanig. Ja. En dat deed ik omdat ik op 5 à 10 heb u gehoord. Ik heb u gehoord. Ja. Als daar vragen over komen, gaan wij de antwoord geven wat wij gezien hebben. Meneer was er helemaal van overtuigd dat alles wat hij deed veilig was. En dat totaal eigenlijk het complete onzin was om aan de kant te zitten. Ja, dat is voor meneer zijn rekening. Hij heeft daar een mening over, dat mag. En dat mag hij op papier zetten bij het binnenkrijgen van de bekeuring. En dan heeft hij gewoon het recht om daar verweer op te geven. Je krijgt uw rijbewijs terug. U kunt mij persoonlijk kunt u mij niet aanspreken. U spreekt me aan als handhaver van de gemeenteleider. Ja. En als zodanig kunt u daar bij de gemeenteleider. De ambtenaren hebben ook een persoon. Ik weet niet of u dat weet. Zijn ook een persoon. U kunt zich wel achter regeltjes en zo beschuiven. Nee, maar u zegt, u gaat maar bent een persoon en ik neem het u persoonlijk u gaat mij als want u heeft het persoonlijk. Nee, hij heeft het al de persoonlijke inschatting gemaakt. Hij is niet veilig aan de rijden. Ik sta niet als privépersoon, ik sta als ambtenaar. Ik dank voor de medewerking. Het sanctiebedrag kan ik niet precies vertellen. Het gaat om sterretjesfeiten met een feitcode K170. Gaat via de officier. En de officier bepaalt uiteindelijk het sanctiebedrag. In Rotterdam arriveert een metro met daarin twee dames die geen mondkapje dragen. RAT controle. Het duo heeft nog even snel een mondkapje opgedaan, maar dat is te laat. Ja, dankjewel. Waarom hadden jullie je mondkapje niet op? Ja, ik was er niet in. Oh ja, maar jullie zitten er al vanaf Nesland in. Ja, ja. Dat is wel erg lang, hè? Ja, ja. Hebben jullie misschien niet identiteitsbewijs bij jullie? Ja, dat zijn niet gewoon. Nou, dan wil ik in ieder geval iets van jullie hebben. Ja, dankjewel. Je hebt van een bankpasje bij me. Ja. Nou, dan gaan we in ieder geval heel even naar buiten. Ja. Dat ben ik. Weet u hoe duur de bekeuring is voor het niet dragen van een mondkapje in het openbaar vervoer? Nee. De bekeuring bedraagt 104 euro. Hoeveel? 104 euro. Weet u hoe duur het is voor het niet op eerste vordering kunnen tonen van identiteitsbewijs? Ik heb geen idee. Ik ben op 50. Ook 104 euro. Ontdekken. Treft twee dames, die zien we zitten in de metro. Allebei geen mondkapje op. Samen met mijn collega besluiten we ze even te controleren. Allebei ook wel ingecheckt op Nesselanden. Gaan we allebei aan als ze vergeten waren het mondkapje op te zetten. Nou, is het al ruim een jaar dat je een mondkapje op moet in het openbaar vervoer. Dames ook aangegeven dat we niet meer waarschuwen. Dat we direct verbaliseren. Niet dragen van een mondkapje. U gaat wel een bekeuring krijgen. Oké. Voor het niet dragen van een mondkapje in het openbaar vervoer. Okay. Even ben je bij deze staande gehouden. Ja. Vorder ik u identiteitsbewijs. Het geeft aan dat u die niet bij u heeft. Is er iemand die die kan komen brengen? Ja, op dit moment echt niet. Niemand? Oké. Okay. Ik moet wel een identiteitsbewijs zien. Bent u ooit met politie of justitie naar nee, helemaal niet. Toch iemand bellen, denk ik, om even identiteit te kunnen brengen. Ja, ik heb even moeder geappt. Ja. De dame had geen identiteitsbewijs bij zich. Kon ze niet op eerste vordering tonen. Nog gekeken of ze een foto had bij de politie. Die had ze ook niet. Dus toen besloten om moeder te bellen. Of die een identiteitsbewijs kon komen brengen. Goedenavond. Goedenavond. Hoi. Je loopt niet met haar paspoort? Nee. Maar ik kan er wel even een foto van sturen. Is dat ook goed? Nee, ik moet echt even het identiteitsbewijs hier ter plekke hebben. Dus misschien met u in de gelegenheid om die even te komen brengen. Ja, maar dat gaat een beetje lastig, meneer. Ik ben nu niet in de buurt. Oké. Okay. Dus ja, en er is niet op, het legitimatie, op de foto kunt u toch alles zien dat zij het is. Ja, oké, okay, maar ik kan niet aan de hand van een foto een procesverbaal uitschrijven. Dat kan niet. Dat kan ze door middel van haar BSN-nummer? Nee. Zoals ik al zeg, ik maak op Amsteed maak ik een procesverbaal op. En daarin zeg ik dat ik het identiteitsbewijs heb gezien. En gezien bedoelt dat ik het in mijn handen heb gehad. Het duurde even, maar uiteindelijk heeft ze toch het paspoort gebracht. Anders had de jonge dame toch naar het politiebureau moeten om daar de identiteit vast te stellen.
wat typ je nu in? Haar BSN-nummer? Haar paspoortgegevens, ja. Kijk eens, die is voor jou. Maar die had je niet kunnen zien op een foto? Nee, mevrouw, ik heb het u al uitgelegd. Ik moet een, als ik je een proces... Toch in als ik een proces... Nee, maar goed, als ik een proces verbouw opmaak, ja? Dan moet ik daarin zetten dat ik een paspoort heb gezien. Dat betekent dat ik het paspoort heb vastgehouden. Als ik ga zeggen dat ik een foto of dat ik een paspoort heb gezien terwijl ik een foto heb gezien, ja, pleeg ik valsheid in schriften. En daar begin ik niet aan. Dus als u het daar niet mee eens bent, gaat u lekker in bezwaar. Ja. 6 tot 8 weken krijg je de bekeuring lekker thuis. Als u verder geen vragen meer hebt, wens ik u een prettige dag verder. Ja, tot ziens. Ze heeft een bekeuring gehad voor het niet dragen van een mondkapje in het openbaar vervoer van €104. En ze heeft een bekeuring gehad voor het niet beïnvloeding tonen van een identiteitsbewijs. Ook €104. Moeders is not amused. Voortaan altijd een ID-bewijs mee. Dat scheelt een hoop gedoe. Tot de volgende keer.